Zo sjocht Laurens Alma Tadema hemzelf als er 16 jaar oud is. Hij door te dremen en te dwaan. Tadema was a very smart man, and he knew that although Paris was elegant and Brussels was on the rise, there was no place like London when it comes to making money. De schilderijen van Alma Tadema, waarin de klassieke oudheid op elegante wijze verbeelden wordt, brengen hem roem en succes. Zijn werk zal ook de film beïnvloeden tot op de dag van Jood. Binnen in het Frieske dorp Dronriep. Begroeven in de Sint Paulskathedraal in Londen als Sir Laurens Alma Tadema.